we hadden dit hier met de opdrachtjouwer verkozen om roetwegpieten te doen. Hiermee komt er definitief een eind aan de Zwarte Piet in Dokkum. Er is een soort te dwan om de kleur van de pieten, maar in Dokkum winnen ze er dit hier gauw uit. De discussie bij wie of wij vergeten. En wie moet er verder? Ik hoop dat mijn baan later een mooie Sinterklaas toch krijgen. Dus ja, daar maakt ze weer het voor. Heeft het idee dat die discussie hier nog leeft? Als ik naar onze boeking insuur en er binnen nogal wat, we gaan alleen maar roetwegpieten. En dat werd ik geaccepteerd. Dus iedereen is er nog contact, ze ben klaar met de discussie. En wie ik. Ach, dag allemaal. Fijn dat jullie er zijn. Hè? We zijn onderweg naar Dokkum, heb ik begrepen. Ja. De Sint en die Pieten komen uit 2 weken aan in Dokkum. Om Sint litten hoe de intocht eruit komt te zien, maakt het de Sint-Nicolaas Centrale Friesland een ludieke video. Dat is om het publiek duidelijk te maken dat we net de kaarten vol gaan willen van jou te waan. En daarin lezen we even uit van hoe we de intocht invullen. Dus morgen we Sinterklaas doet gewoon de optocht, doet misschien voor 2-3 keer, tussen 2 en 4 uur. En er zullen pieten op de markt wezen, zullen pieten op de ziel wezen. Ze zijn overal, op water. Dus ja, dan kun je het al je mooi zien. Nederland, we komen eraan. Oh, nog 2 weken. Hey! Eén ding staat bij de intocht in elk geval centraal. Heel prutte muziek, vertier, prutte vreugde en prutte willen. We zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij.